Hoe vond je de school vandaag? Dat is te veel hoor. Echt Stressant. Maar Ivo, heb je dat vannacht gehoord? Oh ja. Het zou weer een tentoonstelling hebben. Ja. Ik heb het ook gehoord. Oh ja, ik heb erover gehoord. En veel mensen hebben huis verloren. Alles was verdwenen. Zo erg. Ja, meisje. Hé, wie gaat voorbij daar? Hé, Nat, expositie Sumo Kondre. Meisje, kom gaan. Kijk. Weet jij wat er is gebeurd op 1 februari 1964? De tentoonstelling Sumo Kondre, ook wel verzonken leven, neemt je mee naar het binnenland van Suriname. Ontdek het verhaal van de Afobakadam en de duizenden mensen die hun dorpen moesten verlaten. Dit kan je allemaal bezichtigen van 3 tot 31 maart in het NAC-centrum aan de J.R. Thomsenstraat nummer 8. Op de maandag, woensdag en vrijdag van 4 uur 's middags tot 8 uur in de avond. En op de zaterdag van 11 uur 's morgens tot 5 uur in de middag. Mis dit deel van onze Surinaamse geschiedenis niet. We zien je heel gauw bij onze tentoonstelling.